Voor de 9e keer organiseerde SV Venray het afgelopen weekend de Youth Cup. Een toernooi voor jongens-jeugdteams uit binnen- en buitenland. Dit jaar waren er ook weer veel teams in Venray neergestreken om mee te doen aan het voetbaltoernooi. Nou, we hadden 73 teams uit 4 landen, of 3 landen eigenlijk, als ik Nederland meetel 4 landen. Maar we hadden Duitse teams, we hadden Belgische teams en we hadden Engelse teams. En ik denk dat we in totaal een 1000 voetballers hier hadden. En met dat grote aantal deelnemers kan wel van een succes gesproken worden. En dat succes komt volgens de organisatie voornamelijk door het feit dat de Youth Cup een meerdaags toernooi is. Ja, ik denk dat omdat wij een 2-daags toernooi draaien, die heb je niet zo heel erg veel, waarbij ook overnachtingen geregeld worden. Dus ik denk dat dat eigenlijk onze succesformule is. We hebben teams die komen al 6, 7 jaar, ieder jaar komen die naar ons toe, naar ons toernooi toe. Er zijn zelfs clubs die eigenlijk vandaag een bekerfinale hadden moeten spelen. En ze hebben de kinderen laten kiezen, wat wil je? Wil je liever de bekerfinale voetballen of wil je op toernooi in Venray? En ze kiezen voor het toernooi in Venray, dus dat is voor ons alleen maar een compliment. Natuurlijk deed ook de jeugd van SV Venray mee aan het toernooi. Zo ook Ivo en Jesse, allebei spelers van E1. Dit weekend is de Youth Cup geweest en jullie hebben daar aan meegedaan. Hoe was het dit weekend? Leuk. Wat vond jij ervan? Ja, ik vond het ook wel leuk, omdat we ook tegen het buitenlandse team moesten. En ja, dat vond ik wel leuk. Ja, want er waren mensen uit Duitsland, België en Engeland, heb ik gehoord. Kan je daar dan wel een beetje mee praten? Als je het leert op school wel. Kan je een beetje Engels? Een beetje. En heb jij ook afgelopen weekend met die Engelsen en Duitsers ook gezellig gehad? Denk het. Ik weet niet of we het gezellig vonden. Maar het ging naast de gezelligheid natuurlijk ook wel een beetje om de prestatie. De jeugdteams van Venray hadden over het algemeen goed gepresteerd. En zo ook SV Venray E1. Er zijn 3 pools. En op zaterdag beginnen we dan in een van die pools. Dat is niet op sterkte ingedeeld eigenlijk. Maar ja, en als je daar eerste of tweede wordt, kom je in de pool A. En derde of vierde in pool B. En vijfde of zesde in pool C. En ja, pool A is dan de beste. En wij waren eerste geworden. En daar in pool A waren wij dan tweede geworden. Na afloop van het evenement werden de prijzen uitgereikt aan de winnende teams. Volgend weekend staat het sportpark in het teken van de 10e Ladies Cup. Piet Wolbertus uit Venray is een echte Oranje-fan. Om het jaar haalt Piet alle spullen van zolder om alles in en rondom het huis te versieren. En ook nu is Piet al helemaal klaar voor het WK. De Boeddha-beelden hebben een helm opgekregen, de afstandsbediening heeft een staart. En ook de hondjes moeten eraan geloven. Ja, Piet is een echte Oranje-fan. Sinds zijn 7e begon de Venray nou al met verzamelen. De collectie wordt ieder jaar alleen maar groter. Er zitten veel diverse spullen tussen, maar Piet heeft wel één favoriet. Dat is het originele shirt van Dennis Bergkamp. Toen ze kampioen werden in 1988. Hoe ben je daar ooit aangekomen? Via de KNVB gevraagd en een brief geschreven naar Dennis Bergkamp en toen heeft hij het mij opgestuurd. En ze hebben er maar al heel veel geld voor geboden, maar het gaat niet weg, want het gaat van mij uit naar mijn zoon en van mijn zoon uit weer naar de kleinkinderen. Maar niet alleen het huis van Piet en zijn vrouw Annie is helemaal versierd. Ook de auto heeft een totale metamorfose gehad. Vlaggen, een grote bal op de achterbank en een staart sieren zijn voertuig. En daarmee trekt hij veel bekijks. Er zijn mensen uit Rotterdam die wat er foto van maken. Er zijn mensen, Chinezen die wat er foto van maken, wat ze doorsturen naar China. Dus echt heel leuk. En vooral als je dan naar Duitsland rijdt, vooral tegen de Duitsers. Nou, dat is het mooiste wat er kan zijn. Als echte Oranje-fan kijkt Piet al uit naar de wedstrijden. En die worden natuurlijk in het Oranje huis van Piet en Annie gekeken. Het zijn alle gezellig op de bank, pilsje erbij, de vrienden erbij. En dan gaan we gewoon kijken. Dus wint Nederland, dan gaan we weer een Polonaise door de straat doen. En hoe ver gaat Nederland komen? Als ze tegen Spanje gelijk spelen of winnen, dan komen we heel ver. En mijn vermoeden is die finale Nederland-België en dan wint Nederland. Dus dan kan er weer extra oranje dingen worden verzameld. Ja, en mocht Nederland verliezen van de Belgen, dan hangt de Belgische vlag erop van de Rode Duivels.
Ep eens uit een ander vaatje. Dat is de titel van het 15e seminar dat de Ronde Tafel Venray Horst en Evenementenhal Venray organiseerde. De Ronde Tafel is een serviceclub voor jonge ondernemers. De leden zijn tussen de 20 en 40 jaar oud. Het seminar wordt jaarlijks georganiseerd met als uitgangspunt geld in te zamelen voor het goede doel. De opbrengsten van het seminar worden ieder jaar gespendeerd aan een doel dat dicht bij huis ligt. Onze criteria gaan over dat het lokale goede doelen moeten zijn. Er zijn heel veel gelden beschikbaar voor ver uit de regio, internationaal. Wij kiezen ervoor om onze gelden lokaal in te zetten. Dus het moet een lokaal, concreet doel zijn in de regio Venray Horst. En aan die criteria moet het voldoen en dan kunnen wij mogelijkerwijs gelden ter beschikking stellen. Tijdens deze avond kwamen 2 sprekers aan het woord. Danny Mekic, een succesvolle jonge ondernemer die gespecialiseerd is in vraagstukken over online media en onder andere bekend is van optredens in De Wereld Draait Door en Pauw en Witteman. De tweede spreker was Piers Swinkels, directielid van Bavaria en tevens verantwoordelijk voor Marketing Global, PR en Sales Nederland. De titel Appens uit een ander vaatje combineerde de 2 sprekers. In totaal waren er 600 gasten aanwezig bij het evenement. Eén daarvan is Paul Engelen van Quest ICT, die door de seminars van de Ronde Tafel nog meer gestimuleerd wordt. Nou, ik vind het een hele gezellige avond altijd. En ja, ik merk dat je, als je daar enthousiaste spreker hebt gezien, dat jezelf ook inspireert om weer op een andere manier tegen zaken aan te kijken. En met de volgende dag met een frisse blik weer door te ondernemen. En dat maakt het voor mij een heel interessante, leuke avond. Ook Luc van Hartingsveld, ICT-dienstverlener, ziet de seminars als stimulans voor zijn eigen onderneming. En voornamelijk Danny Mekic gold woensdagavond als inspiratiebron. En hij inspireert mij op verschillende fronten. Hij is ook een jonge ondernemer. Ja goed, en het leuke zeg maar, is om te zien, is wanneer wij nieuwe zaken opzetten en we spiegelen dat een beetje, dan kunnen we toch af en toe een beetje toetsen, ja, zitten we in de goede richting. Ja goed, daar kunnen we steeds nieuwe stappen mee maken. Gisteren is zo'n €15.000 opgehaald. Op dit moment ondersteunt de Ronde Tafel diverse goede doelen. Donderdag was de landelijke Prokkelstagedag. De Prokkelstage is bedoeld als een snuffelstage waar mensen met een verstandelijke beperking de kans krijgen zich te oriënteren op de arbeidsmarkt. Synthese heeft voor een groep van 16 jongeren van de Vijverschool in Tegelen stages geregeld in de gemeente Horst en Venray. Onder andere de Mukkenstal in Leunen en wethouder Lucien Peters hadden donderdag een stagiaire op de werkvloer. Ook in de werkplaats van autobedrijf Fort van Haren mocht een stagiaire meelopen, de 16-jarige Ryan. Je bent vandaag op stage hier bij Fort van Haren in de werkplaats. Hoe vind je het? Leuk. Wat heb je al allemaal mogen doen? De luchtfilter vervangen en oliefilter volgens mij. En de bandenspanning mochten kijken. Wat vond jij nou het allerleukste om te doen? De luchtfilter. De luchtfilter vervangen. Waarom? Omdat het al leuk werk is. Ryan werd begeleid door automonteur Pascal de Klein, die normaal ook stagiaires opleidt. Pascal was zeer tevreden over zijn snuffelstagiaire. Jongen die heeft wel een beetje verstand van auto's. Broers die in de auto's zitten, zelf af en toe thuis geklust, kun je ook wel zien. En hij vindt het leuk en dat is het belangrijkste toch? Wat hebben jullie al gedaan? We zijn bezig met een beurt. Luchtfilter heeft hij vervangen. Ik heb me veel dingen zelf laten doen. Duurt allemaal wel veel langer, maar dat maakt niet uit. We hebben tijd zat hier, dus dat scheelt. Met de Prokkelstages wil men bijdragen aan de integratie en participatie van mensen met een verstandelijke beperking in de samenleving. Autobedrijf Van Haren werkt graag mee aan dit initiatief. Op zich vinden we het zelf heel interessant omdat we al jaren stagelopers opleiden. En dit is een geval wat we eigenlijk nog nooit hebben gehad. En ja, het is toch een uitdaging en het is altijd welkom zo. Ryan mocht de hele dag meewerken in de werkplaats. En daarmee kreeg hij een uitgebreid kijkje in het leven als automonteur. En wat zou jij nou het liefste willen worden later? Automonteur. Dat is je grote droom? Ja.